Janos Traumstunde. Het beste is... Het beste is... Het wilde westen is het wilde... Het westen is... Potver. Het wilde westen is het wilde westen... Het westen is... Wat een gewazer. Het verhaal heet... De Muizensheriff. Op een dag in de herfst, in de buurt van Enschede, vonden muizen vlakbij de schuur waar ze woonden een merkwaardige vreemdeling. Ook een muis. Beter gezegd... Veldmuis, ja. Of nog beter gezegd... Een muizenkerel. Hij droeg een broek van buffelleer. Een grof geweven overhemd. En naast hem lag een hoed. Met brede rand en een kogelgat erin. Van een vuurgevecht mag je aannemen. Arie Kompel, de aanvoerder van de muizen die hem daar vonden, zei... Ik mag een hondvot heten als dit niet een van die verdomde kerels uit het Wilde Westen is. De muizenkerel sprong in één ruk kaarsrecht op zijn benen en greep naar zijn rechterheup. Maar greep in het niets, want hij droeg geen wapen. Wat bewijst dat de man normaal een colt draagt. Hij droeg laarzen met sporen... En had ze voor het slapen gaan niet uitgetrokken, wat nog een bewijs was. De man was een cowboy. U bent hier onder vrienden, mister. Allemaal mannen als u en ik. Bent u sheriff? Yep. Yep. Aha. Zuinig met woorden. Wat opnieuw bewees dat die kerel uit het westen kwam. Ik zie zoiets direct, jongens. Kerels van vuur en staal, potverdomme. Is het zo, vreemdeling? Yep. Yep. Komt u met ons mee, mister. Wees u onze gast. Neemt u het aan, sir? Yep. De muizen kwamen dus uit de nachtdienst en Kompel was hun aanvoerder. Ze bewoonden een schuur vlakbij. Ze lieten de vreemdeling voorop lopen. Kompel droeg zijn paardendeken en Einstein zijn hoed. Einstein heette Einstein omdat hij een kei was en zelfs Duits sprak. Einstein is een kei in die taal. Hij wist alles wat zo goed als niets is. Want niets is alles en alles is niets. Dat is heel gemakkelijk te begrijpen als je zoveel weet als Einstein. U komt van ver weg, mister. Ik vermoed Texas. Yep, zei de vreemdeling. Einstein riep... Volgens mij spreekt hij het dialect van Groenlo, meneer Kompel. Van Texas, zei Kompel, die zich niet van de wijs liet brengen. Het viel de muizen die achter hem aanliepen op dat hij de manier van lopen van een ruiter had. Nou, ik hou het op Nashville of Chattanooga. Dat zei Nickelbril. Dat zie je aan zijn manier van lopen, zijn gebogen benen en aan de sporen. Nickelbril was iemand die gestudeerd had. Hij had leraar willen worden en was eigenlijk een luilak en een branischopper. De bril was pure versiering. Vensterglas. Het is een brutale rat gewoon, zei een zekere meneer Wegwijs. Hij beweerde van zichzelf dat hij zeer wijs was. En Einstein zei...
Hij wijst. Ga toch weg, ja. En sindsdien heette die Wegwijs. Heel eenvoudig. Texas zou voor mij ook wel wat zijn. Beetje schieten, paardrijden, beetje goud zoeken. Ze waren bij de schuur aangekomen. In allerijl werd een welkomstfeestmaal aangericht. Er werd rijkelijk gedineerd. De vreemdeling tastte gretig toe en at meer dan een wild zwijn. Weer een bewijs dat hij geen gewone veldmuis kon zijn. Gaat u vertellen, mister, over Texas, alstublieft. Jip, jip, jip. Nog had hij niets verteld. Maar zijn reputatie was al zo groot als het vrijheidsbeeld van New York. Kompel zei... Nu dan, mister. Hoe heet u ook weer? Browning. Jim Browning. U kent me wel. Browning, de uitvinder van het Browning-muizenpistool. Welke muis zou het Mauser-pistool niet kennen? Dat was immers uitgevonden door een muis. En nu zat de uitvinder voor hem. Wauw. De muizen schoven dichter naar hem toe. Vertelt u eens wat, mister. U bent tenslotte sheriff geweest. Potverdomme, wat u aan te zien is. Jep, jep, sheriff, tuurlijk. Jep. Vertelt u eens, Mr. Browning, of mag ik Jimmy zeggen? Ik had in het noorden goud gezocht en kwam uit het zuiden, Alaska. De zadeltassen tot bovenaan leeg, want ik had 0,niks gevonden. Dat is al fout. Alaska ligt niet in het zuiden, maar in het noorden, ja? Ik had dringend geld nodig en zette koers naar Slammy Betty Swatch City. Om dat vervloekte gehucht heen stond een palissander. Ten eerste heet het een palissade en ten tweede staat er om Lenny Benny Fooly Pitch helemaal geen omheining heen. En ten derde bestaat het hele gat totaal absoluut niet. Ja, ben ik duidelijk of niet? Ik kom bij de saloon en hoor de blaffers knallen. Spring vanaf mijn paard direct in de kogelregen en sta boven op de bar, zo rechtop als een lantaarnpaal. Toen de mannen me zagen, werd het opeens muisstil. Een van hen trok zijn blaffer en richtte precies op mijn overhemd. Geraakt. Ik blijf staan. Een tweede knalde alle zes schoten uit zijn mazen. Raak het een raak, elk schot een treffer. Leugens, leugens, bullshit, leugens. Einstein joelde en danste alsof de bliksem van de waanzin hem getroffen had. Wat al snel kan gebeuren als je alles weet. Laat hem maar, zei Kompel. We kennen dat al van hem. Het is zo'n denkhoofd. De jongens blijven nog een poosje op me vuren. Ik stond daar nog steeds als een lantaarnpaal. Toen benoemden ze me tot hun sheriff. Een kogelvrije sheriff, dat was wat ze in Slammy Bammy Fool Pitch al lang hadden gezocht. Ze staken de sheriffster op mijn borst. Ah.
De volgende dag vertelde deze Browning... Mijn oren zijn beter dan schotelantennes. Wat het horen betreft. Ik hoor alle radioprogramma's glashelder, zonder gekraak... en ik kan er rooksignalen mee lezen. Oh, dat interesseert me persoonlijk bijzonder, Mr. Brown. Ontvangt u ook de korte golf? Met die schotelantennes van u? Yep. En zo ving ik op een dag de rooksignalen van de Comanche op. Strijdbijl opgegraven, stop, volgende aanval, stop. Donderdag 9 uur op Slammy Bammy Full Pitch, stop. En daar kwamen ze aan. De hele stam in een dichte drom. Maar daar stond ik en breidde mijn armen uit. Ik liet ze er allemaal inlopen. En toen ik ze allemaal had... omstrengelde ik de hele bende en haakte mijn vingers achter hen in elkaar als een automatische pijptang. En toen had ik ze vast. En toen, jongens en meisjes, tilde ik de roodhuiden op en droeg ze terug naar hun wigwams. Yep, we hadden een lange weg te gaan. We waren 3 dagen en 3 nachten onderweg. Waar heeft hij het nou weer over? Huh? Vroeg Einstein. Automatische pijptang. Einstein hield zijn kiezen op elkaar. Hij had gezworen niet meer in te grijpen. Tegenover de domme en de leugenaar staat de wijze machteloos. We waren de hele dag vlak en vlak bij elkaar. Want ik had ze in mijn pijptangklem samengeperst. En we konden samen goed praten. Ik sloot een vredesverdrag met de jongens. Ze vielen niet meer aan en begroeven de strijdbijl. En ik beloofde hun vrije jacht, hun vrij leven en het oerwoud als hun eigendom. Dat vind ik heel netjes, knikte Kompel. Hier hield Browning, of hoe die ook heten mocht... voor die dag op. Einstein kon, sinds dat liegbeest hier in de schuur was, niet meer slapen. Hij sloop 's nachts rond de schuur en probeerde zijn armen en benen los te maken... door ze steeds opnieuw uit te schudden en af en toe een stukje te joggen. De muizen hadden gehoord dat joggen de geest kalmeert. Maar hij had er niets aan. Hij voelde zich of hij met kogels doorboord was. Zo'n leugenbrok had hij nog nooit meegemaakt. Het leven ging zijn gangetje, vertelde Browning de volgende dag. Er gebeurde niet veel. Ik ving per dag alleen een paar wilde mustangs die ik voor mijn vrienden africhtte. Leugen! Verder pakte ik per dag mijn 2 of 3 grizzlyberen. Ik hield ze vast met al mijn kracht. Tilde ze de lucht in en hield ze daarboven tot ze duizelig werden. Dan liet ik ze los. En als ze weer bij een positieve waren, wisten ze alles over muizen. Vanaf dat moment waagde geen grizzly zich nog in ons dorp. Lemmy Bammy Footerpitch. De strijd tegen de domheid levert toch niks op. Hing de vervloekte leugenaar maar vast in de stroop. Tralalala. Er was er maar 1 in die strijd die tegen me opkon. Een puma. Elke tand was als een dolk. Er bestaan toch geen puma's, meneer? Er bestaan poedels en boezen en er bestaan poeha en poen. Maar waren toch zeker geen puma's? Maar nu vergiste Einstein zich. Er bestaan wel puma's. Er wordt heel wat gelogen, maar puma's bestaan. Op een dag kwam er een telex van de gouverneur, een geestdriftig jager. Kom morgen aan.
Stop. Puma wordt neergelegd. Stop. Gouverneur. Stop. Dat zat me niet lekker, want niemand kon tegen de Puma op. Ik was dus regelrecht op weg naar mijn graf, kameraden. Maar ik moest de gouverneur het leven redden, als hij me beloofde dat hij mijn belofte aan mijn rode broeders zou nakomen. En mijn leven moest opgeofferd worden. Nou, dat had ik ook gedaan. Ik sta ook altijd aan de kant van onze rode broeders. Hé, jongens, dat weten jullie toch? De volgende dag stond ik om 4 uur op. Ik nam mijn ontbijt en ging om 5 uur de deur uit, de gouverneur tegemoet. Ik kwam hem zo'n 200 mijl buiten Slimy Bammy Foodle Pitch tegen. Zijn jeep was in een rivier gevallen. Zegt u toch nog eens luid en duidelijk 200 mijl, mister? 200 mijl? Te voet? Te voet. Het was allemaal niet zo erg. Ik plantte mijn linkerhand stevig in de rivierbedding en pakte vervolgens met de rechter het nulding waar je de krik in zet. Hè? Zegt u dat nou nog eens? Wat? Nulding voor de krik. De krik wordt niet in een nulding gezet, maar tegen een naad geplaatst, jawel. Dat heet een naafwegwijs. Een naaf. Nou goed, dat ding dan. Ik tilde die kar omhoog. Goofy, zo noemde ik de gouverneur, ging in zijn rammelkast zitten, gaf gas en we stoven weg naar het oerwoud. Goofy had een doos hele goede cognac meegenomen. Hij had een kist vol picknick bij zich en we sloegen eerst een bivak op. Dat hoort bij elke puma-jacht, hè? Goofy was Engelsman en schoot zonder vizierwater en vlieg op 9 mijl de marmelade van zijn snuit. We waren de puma vergeten en merkten helemaal niet dat het vervloekte beest al lang naast ons zat en met ons meefeestte. Ik zie dus hoe de puma zijn tanden om het hoofd van Goofy legt. Ik spring bliksemsnel in zijn muil. Ik zet mijn schrap tussen zijn kaken en duw het hoofd van Goofy nog net niet uit de dodelijke val. Eerst eis ik van hem de toezegging dat mijn Comanche de vrije jacht in het vrije oerwoud en de totale vrijheid krijgen. Hè? De gouverneur zei meteen ja. Wat daarna kwam, was kinderspel. Ik drukte de boventanden naar boven en de ondertanden naar beneden, stopte het beest in een kist, maakte de kist dicht en tilde hem op de jeep. De jacht was een triomf. Toen reed Goofy naar huis en later zag ik hem op een foto in een tijdschrift. Hij links, de puma rechts, samen voor de villa van de gouverneur. En daaronder stond dat hij, de gouverneur, het ondier had gevangen en getemd. Ik heb er niets tegen ondernomen. Een dapper man heeft lak aan room, hè? Ik ken die foto, ja. Een man staat naast een puma en de puma staat voor een villa. Zie je wel, daarmee is bewezen dat ik de waarheid spreek. Klopt dit, kompel? Ja, ja, sir. Nu was het niet zo dat Browning de verhalen allemaal achter elkaar vertelde. Elke muizenkerel heeft wel eens een korte pauze nodig. Als er niet werd verteld, lummelden de muizen wat rond in de schuur of gingen buiten wandelen. Browning zelf was nu eens in het ene muizenhol en dan weer in het andere te gast. Hij vond overal een goed onthaal en mocht in alle bedden slapen. Zijn laarzen en zijn sporen werden gepoetst. Iedereen was er trots op dat zo'n kerel bij hem logeerde. Einstein ontweek hem.
Hij beschouwde hem als een leugenaar zoals hij zich in de muizenwereld rondom Enschede nog nooit eentje had vertoond. Een verschrikkelijke jokkebrok die door de streek trok en loog en loog. En verder, sir, wat overkwam u daarna? Ik ging naar het circus. Ik had een paar blikskaters gezadeld en had dat ellendige gehucht daar in het zuiden verlaten. Ik reed zuidwest-west-noordoost over de Blackshit Hills en had na 6 weken Montana bereikt. Zuidwest-west-noordoost? Heeft die vervloekte kerel nog nooit een kompas gezien? Verdorie, nog een toer, ik word gek! In Montana was een circus. En omdat er net een koordanser werd gezocht, nam ik de baan aan. Weliswaar kon ik nog niet koorddansen, maar ik kon wel dansen. En wie kan dansen, kan in ieder geval al de helft van koorddansen. Ik stap op het koord. Ik vraag me af, zal het houden, Jimmy? En ik moet mezelf bekennen dat het niet zal houden. Ik doe de eerste stap. Het houdt. Ik doe de tweede stap. En de derde. Het houdt nog steeds. Maar toen... brak het. Ik was te zwaar. Ik bevond me in het midden en onder me loerde de naakte dood. En was u dood, Jimmy? Nee. Ik ving het eind van het koord dat achter mijn laarzen was afgebroken met mijn poot op. Ik hield het vast. Ik kon niet omlaag zijn. Leven gered. Maar niet voor lang, jongens en meisjes. Opeens brak het koord voor mijn voet. Maar ik greep het andere einde van het koord met mijn andere poot en hield dat ook vast. Het bleef boven. Ik maakte mijn koorddans af. Niemand van de toeschouwers had iets van mijn tegenslag gemerkt. Ja. Verdomd veel geluk, Jimmy. Verdomd veel geluk, mijn jongen. Jim Browning trok zijn laarzen uit en strooide het zand uit de laarzen op een jonge muizin. Ze ving het in haar zakdoek op en bewaarde het haar leven lang. Aandenken aan een groot muizenman. Mevrouw Einstein vond thuis een briefje. Lieve Marie, ben op weg naar Amerika. De waarheid zoeken. Zoek me alsjeblieft niet. Je Albert. De vreemdeling, die zich hier Mr. Browning noemde, had de volgende dag veel moeite met opstaan. Kompel wachtte al op hem, samen met alle andere muizen. Velen van ons hebben de hele nacht geen oog dicht gedaan, want we vreesden voor uw leven, sir. Yep. Bent u naar beneden gevallen? Was u dood, mister? Ik hield mijn baan vol tot mijn contract afgelopen was. 4 harde weken. En juist op de laatste dag, toen we ons loon al hadden gekregen, brandde het hele circus helaas af. Mijn god, wat een Bengaals vuur. Het hele Wilde Westen was hel verlicht. En geen enkele dode. Was dat 5 jaar geleden, sir? Want toen zag ik in het westen een licht. Precies in die tijd. Als ik wat vertel, dan is het ook waar. Heeft iemand anders nog het licht gezien? Precies op dat moment gebeurde er iets verdomd vervelends. De kater sloop door de schuurdeur binnen. Maar de muizen toonden geen angst.
Want ze hadden Browning bij zich. Ze grijnsden naar de kater. Sommigen lieten hem hun tanden zien. Eén muis gooide een muizenkeutel naar hem, maar raakte hem niet. Toen maakte de kater een fout. Omdat hij dacht dat de muizen gek waren geworden en hij ze zo kon pakken, liep hij heel langzaam op Browning af. Browning richtte zich op, liet hem dichterbij komen en verkocht hem een harde klap met zijn hoed, zo op zijn snoet. De kat wreef langs zijn neus, dat voelde waarschijnlijk aan als kietelen, hief dus zijn poot en dat was fout. Want precies in die seconde waren alle muizen in één klap weg. Browning had zijn paardendeken meegegrist en was al lang op de landweg die van Enschede naar Przemysl in Tsjechoslowakije loopt. De vreemdeling ging weg, maar de muizen uit de schuur bij Enschede bewaarden voor eeuwig en altijd een mooie herinnering aan hem. Die idiote vent uit Slammy Bammy Foodle Pitch. En toen die kleine muizin die zo gek op hem was geweest een zoon baarde, noemden ze hem Jimmy. Ze vertelde veel over deze geweldige muizenkerel en liet hem als bewijs dat ze niet loog het zand uit zijn laars zien. Ja, zand uit het Wilde Westen. Het Wilde Westen is overal. Aan ons en in ons. En om ons herom. Ist das dort nicht der Suppenhahn, den wir noch gestern huppen sahen?